3, 2, 1, 0. Blaas maar. Hey! Oh, ja. Mag ik u eens vragen? Jazeker. Bent u er een? Een fan, ja. Ja? Ik ben ermee opgegroeid, klopt. Wat voor fan bent u? Een gewone lezerfan. Niet heel zwaar, maar gewoon genieten van de strip zelf. Ja, hoe is het begonnen bij u? De leesmap, vroeger. Met de paplepel ingegoten. Of moest je lezen van je vader? Nee, als kleuter had ik het allemaal, had ik één stripje en toen ging ik lezen. Ik vond het leuk, dus ik kreeg ze van hem. Toen ging ik meer sparen. Ik heb er nu rond, hoeveel? Ja, ik denk een stuk of 30 bijgespeeld. Ja? Ik heb nu rond 100. Kunt u zonder? Nee. Echt niet? Nee. Hoe erg is het bij u? Nou, niet zo erg, maar nee, ik kan niet zonder. Nee, ik vind Suske en Wiske echt heel leuk. Ja. En ik leer er heel veel van. En Zoals? ik was in Kenia op vakantie. En op een gegeven moment liep er een diertje. En toen zei ik, dat is een dik-dik. En wat een? Een dik-dik. Een dik-dik? En toen zei die man, dat klopt. Hij zegt, hoe weet jij dat? Ik zeg, dat stond in Suske en Wiske. Oh, wat super. Wat jammer om op te eten, maar we snijden hem dadelijk toch aan door mevrouw die lambiek. Jazeker. Hoe voelt dat nu? Het is speciaal. Ik ben blij dat ik niet elke dag met chocolade moet tekenen, maar het is wel eens leuk om te doen. Je moet een strikje er nog op. Een applaus, want lambiek staat op de taart. Ja, hoe smaakt die? Heb je het al geproefd? Het smaakt heel lekker. Mijn vingers hangen nog vol, dus ik ga dadelijk ook een stukje van de taart proeven nu. Dus, Want hoe heeft u het zelf gevierd? ja, het is eigenlijk heel druk geweest om het zelf te kunnen vieren. We hebben radio gehad, tv, dagbladen en zo. Dus, en we hebben nog de rest van het jaar om ervan te genieten. Want u staat hier in Venlo. Eigenlijk had u gewoon in België moeten staan, toch? Ja, maar het is natuurlijk hier speciaal met de tentoonstelling in Venlo. Dus het is een heel speciale omgeving, dus we komen graag naar hier. Zijn Suske en Wiske veel veranderd volgens u? Ik denk het wel. Als je alleen ziet, de manier waarop dat ze getekend zijn in de loop der jaren, dat is al enorm geëvolueerd. De characters blijven natuurlijk ongeveer wel hetzelfde. Want je hebt Lambiek die toch altijd Lambiek blijft door de jaren heen. Maar de tijden veranderen Suske en Wiske dan ook daarmee? Ja, ze gebruiken nu net zoals iedereen een gsm. Ze hebben een computer thuis en zo. Dus in dat opzicht veranderen ze wel mee natuurlijk. Maar ze zijn 65 jaar. 65 jaar, maar ze zien er geen 65 jaar uit natuurlijk. Ze blijven eeuwig jong en dat is wel het voordeel van Suske en Wiske. Wat is nou het geheim van Suske en Wiske? Dat is een goede vraag. Ik denk dat dat geheim van generatie op generatie wordt doorgegeven. Het is gewoon een hele leuke strip met spanning en weetjes. En ik denk dat dat elke generatie opnieuw aanspreekt.